Je had helden, sterren, idolen en je had Alversteretochtrieders. Dat laatste dat is waarschijnlijk het heeste dat in Friesland hellijk is. In 100 jaar tijd had de Alversteretocht hem ontwikkelen van een gewoon lange reetriederstocht tot het meest massale, meest bekende, zelfs mythische evenement in de provincie. Oer een Alversteretocht wordt jarenlang naaipraat en alle deelnemers kunnen rekken nu op grote sympathie en bewondering. De populariteit van het reetrieden had vanzelfs te krijgen met de mooie winterse landschappen die erbij waren. Maar ook de sociale betjutting van het reetrieden is groot. Want op het ijs is elke gelijk en vervallen de verschillen tussen arm en rijk, tussen links en rechts. Boven dat luidt het ijs er in de winter. En dat is correct de tijd van het jaar dat de meesten binnen zitten en elkaar net vallen treffen. Dus, als er ijs komt, is het feest in Friesland. Carnaval in het noorden. Op oude, 17e-eeuwse schilderijen van de Hollandse meesters kist al de prachtigste wintergezichten zien. Maar grote kloften meesken die het hebben maaitje op het ijs. Jong en oud, heeg en leeg, man en vrouw vermaaitje haar op de smelle ijzers. Reetrieden brengt meesken bij elkaar en schept een baan. Op redens is het gezellig. Maar er is ook competitie. Waar is het heust of het mooist? Al in 1763 meldt de historische beschrijvingen van Friesland dat het zo nou en dan gebeuren kon dat goeie reetrieders op één dag alle Alversteden bij Del rieden. En er binnen stoere verhalen bekend over barre winters met legendarische hutrieders in de 18e en de 19e eeuw. In 1909 wordt op initiatief van sportpromotor Pim Mulier van Wietmassum de eerste officiële Alversteretocht gehouden. Deze tocht wordt georganiseerd door de Friese IJsbond. 23 reetrieders beginnen aan de tocht, 9 van haar helje de finish. De winnaar van deze allereerste echte Alversteretocht is de jonge dominee Minne Hoekstra uit Wergeer. Hij is haast 14 uur onderwijs om van Ljouwert naar Ljouwert te komen. 2 weken later richt de jonge Ljouwerter advocaat Mindert Evert Hepkema te Gerre met wat compaan de vereniging de Friese Elfsteden op. De eerste Alversteretocht die de vereniging uitschreeuwen kan is in 1912. Het wordt een wedstrijd en een toertocht. In totaal zullen er in de 20e eeuw 15 Alversteretochten gehouden worden. De zwisste is die van 1963, die in dikke stoosneerbuien gehouden wordt. Bij de start vriest het 18 graden Celsius. En net meer dan 1% van de deelnemers hellen de finish. De laatste tocht van de eeuw in 1990 is een stuk noffelijker. Winnaar Henk Angenent docht hem in haast precies de helft van de tijd als de eerste winnaar in 1909. Intussen had de Alversteretocht een magische uitstraling gekregen met een fabelachtige sissenschrift. Hoe de tocht van 1963 ruit je de meesten net uitpraat. Dat komt mooi omdat de televisie er wijdweidig verslag van docht, zodat heel Nederland mooi genieten kan. Wat ik mooi speelt is dat de meesten na 1963 liefst 22 jaar wachten moeten op de volgende editie, die van 1985. Ik dat draagt bij aan de mythe. Nemen we het in voor wanneer de volgende tocht rieden werken. En zo is de Alversteretocht uitgegroeid tot een super-evenement. In 1997 stiert 250.000 man publiek langs het ijs. En net minder dan 9 miljoen mensen zagen het barren op televisie. Elementen als blikveert, Bethlehem, bonkenveert binnen rituelen in het ondergaan van de Friese wintersensatie. De Alversteretocht is een beeldmerk geworden van de provincie. Sint-Wurg is er haast geen sport of hij had zijn eigen Alversteretocht. Fietsen, kuieren, roeien. Het kan allemaal langs dezelfde dik 200 kilometer lange route.